We zijn verschrikkelijk op het einde dat we deze brieven kregen hebben. Het is een geweldige onwinst. Het is een geweldig materiaal. Omdat het zo'n mooi, uniek materiaal is, of niet? Ja, het is uniek materiaal. Het houdt een beeld van het leven van Margarethe Zelle, de letter Mata Hari. Hoe de periode werd we niks van wisten, werd niet wat van wist. Het houdt, en ik al weet het niet eens hoe Mata Hari dan nog. Je houdt het een geweldig beeld van de strijd van een scheiden vrouw aan het begin van de 20e eeuw. En in die zin is het nog wel van belang, want dat verklaart ook een beetje dat Margarethe Zelle als vrouw in Jermoord, inderdaad scheiden vrouw, haar bestaan van Noord vjochtje moest. Hè? Ja. Zij beschrijft echt hoe ze van alles beziekt om Jeel te komen. Ze gaat poseren bij schilders, ze wil een toneel en ze wil fatsoenlijk leven. Want ze wil voor haar dochters zorgen. En als ze op een gegeven moment toch tot de conclusie komt van dat ze dat niet meer oprijden zal, dan vertrekt ze naar Parijs. Er is nooit over die brieven gesproken, hè, in de familie. Hoe komt dat? Men schaamde zich een beetje voor de relatie. En dat kwam niet zozeer door Margarethe Zelle als wel door haar echtgenoot Rudolf MacLeod, het zwarte schaap van de familie. Door zijn levenswijze, liederlijk gedrag met gokken, alcohol, slechte omgang met vrouwen, altijd geldgebrek, altijd geld willen lenen. In een van die brieven is ook te lezen dat ze hem op afstand hielden om de eigen portemonnee te beschermen. U als erfgenaam heeft er minder moeite mee dat de brieven naar buiten komen dan uw voorouders? Helemaal niet. Nee, die emotionele bezwaren, wat voor bezwaren ook, die gelden voor ons helemaal niet. Het is inmiddels ook 100 jaar geleden. En in Parijs wordt het al wat minder zindelijk, of niet? Ja, dan wordt het... in Jochtje Treien schreeuwt ze nog van... Ik wil net negend poseren, maar ja, we weten dat ze dus... in Jochtje 4 beroemd waard als de exotische en neekte danseres op het toneel, als Mata Hari. Ja. Die stap die ze dan neemt, een beetje dwongen door Jermoord, dat is ik voor het eind van de briefwisseling met de familie, of niet? Ja, de familie verbrekt me in Jochtje 4 dat ze definitief naar Parijs vertrekt. Alle verband met haar. Ja. De titel is keer en denk niet dat ik slecht ben. Waarom die? Dat is een citaat uit een van de brieven waarin ze aanhoudt van om tot de tier te komen had ze haar onderhouden laten door een man en dan schreeuwt ze denk niet dat ik slecht ben, maar ik deed het slechts uit armoede. Ja. Jouw in wezen wel een keer nog van haar besluit en haar stappen. Hè? Ja, dit is echt de eindig in die ene zin zit alles bevet van deze periode. Ja. Waarom heb je gekozen voor Tresor? Er waren een aantal mogelijkheden. Wij vonden dat het een Friese instelling moest zijn. Ze komt uit Friesland. En was de keuze eigenlijk tussen het Tresor en het Fries Museum. En voor de professionele opberging van de brieven dachten we in een echt archief zijn die brieven best op zijn plaats. Het Fries Museum kan er vrijelijk over beschikken. Ik bedoel, die garantie is er zeker. En ook wetenschappers, historici die zich in de zaak willen verdiepen, die kunnen hier heel goed toegang krijgen tot deze schat.